Het Museum voor de Psychiatrie in Venray is de afgelopen tijd flink onder handen genomen. Vanaf 1 september is het museum, gevestigd in de koorgangen van een voormalige kapel van Sint Servatius, weer open voor publiek. We zijn in 2017 teruggekeerd van het avontuur van het Borggraaf-paviljoen in Venray, hier naar de authentieke koorgangen van de kapel van Sint Servatius. En sinds 2017 zijn we begonnen samen met Vincent van Gogh om een nieuw concept te ontwikkelen voor dit museum. En uiteindelijk zal dat concept ertoe leiden dat we een onderdeel worden van het nieuwe kennis- en leercentrum van Vincent van Gogh. En we bevinden ons nu in het historisch gedeelte wat we op dit moment voor 95% gerealiseerd hebben. Maar door de corona hebben we helaas de laatste 5 maanden niet meer actief kunnen werken. Dus samen met een kleine 25 andere vrijwilligers en de medewerking van Vincent van Gogh hebben we dus dit nieuwe concept hier gerealiseerd. Waarbij ik moet zeggen dat we dat samen gedaan hebben met Willy Voeste van Studio Spinazie. En wat kunnen de bezoekers straks verwachten? Wat de bezoekers straks kunnen verwachten is dat wij een wandeling gaan maken door de historie van de psychiatrie, van afwijkend gedrag. En dat betekent dat we dat doen in een nieuwe opzet, waarbij we wandelen door een aantal modellen zoals die zich in de afgelopen jaren hebben afgespeeld in de psychiatrie. We bevinden ons nu in het gedeelte waarin we de mythologie, het mythologische model vertellen. En dat duurt ongeveer tot 1500. En vanaf 1500 maken we een wandeling tot het realiseren van krankzinnige gestichten in Venray. En dan praten we over 1906, 1907. En wij doen dat met het thema wat je hier achter bij ons ziet. We hebben dat genoemd het enkeltje Venray. En in het enkeltje Venray vertellen we het verhaal van de Venrayse psychiatrie in thema's. En we maken ook gebruik met de ontwikkelingen die zich voordeden in de algemene psychiatrie. Dus het is niet alleen de Venrayse psychiatrie, maar het is ook de algemene psychiatrie. Dus zowel de geschiedenis van Sint Servatius als Sint Anna komt terug in de verhalen. We zijn en blijven een verhalenmuseum. Ja, een mooi verhalenmuseum. Normaal komen hier grote schoolklassen, groepen. Maar dat is volgens mij voorlopig niet mogelijk. Hè? Maar vanaf 1 september zijn er wel bezoekers welkom. Ja, het is zo dat wij op dit moment vanwege de corona dat absoluut niet kunnen. We hebben nu afspraken gemaakt met Vincent van Gogh dat we vanaf 1 september op de donderdagavond rondleidingen verzorgen en op de zaterdagmiddag. Dat betekent maximaal 4 personen. En dat betekent dat dat gebeurt per inschrijving en dat we ons gaan houden aan de coronaregels. Een rondleiding reserveren kan via het onderstaande telefoonnummer.